Snow Experience Center is een belevingscenter dat op een multisite in Valkenburg in Limburg komt. Waar we uiteindelijk een beleving willen geven aan de consument die het zal gaan bezoeken. Waarbij we een stukje heritage van de firma willen laten zien. We willen onze nieuwste technologieën toepassen. En uiteindelijk ook uitleggen aan consumenten. En daarnaast zouden we ook heel graag zowel virtual als ook real testing door consumenten willen laten plaatsvinden. Nou, we zijn er al langere tijd naar aan het kijken. We willen het absoluut niet als een standalone doen. We willen dat uiteindelijk in samenspraak met een heel aantal verschillende retailers doen. Om met name en andere brands te doen. Met name om ook elkaar te versterken. Omdat we niet de indruk hebben dat we als merk, als een standalone, ieder jaar opnieuw 100.000 consumenten zouden kunnen trekken. Als je dat in samenwerking met een heel aantal andere partijen doet, waarbij je dus ook grensoverstijgend bent met betrekking tot industrie, dan geloven wij zeker dat het veel meer een dag entertainment wordt. En dat was voor ons wel een hele belangrijke vereiste. We geloven zelfs dat we de contacten met onze retailers zullen versterken. Vanwege het feit dat wij op een heel aantal momenten juist behoorlijk dure technologieën op onze fietsen, of niet op onze fietsen, maar op fietsen van onze klanten hebben. Die fietsen die kosten 8 tot misschien wel 12, 13.000 euro. En er zijn niet veel retailers die een testfleet voor zowel bijvoorbeeld racefiets als ook mountainbikes of e-bikes ter beschikking kunnen stellen als een testfleet. Maar ook voor ons is dat een heel dure gelegenheid. Dus in die context hebben we gemeend om dat te moeten centraliseren, waardoor we een veel breder arsenaal aan kunnen bieden. Wat uiteindelijk voor veel meer consumenten wat zou kunnen betekenen. Consumenten zijn geïnteresseerd om daar best een afstandje voor af te leggen. Dus wij proberen in omgeving Valkenburg, en daarbij hebben we als maatstaf 2 uur rondom Valkenburg, 200 kilometer, wonen 38 miljoen consumenten. En daarom denken we dat we in Valkenburg in deze context op een hele centrale spot in Noordwest-Europa zitten.